Het is onrustig bij sociale werkverzenningsbedrijf Caparis. En dat is zorgelijk, vindt de ondernemingsrier van het bedrijf. Op dit moment heerst er een angstcultuur in de organisatie. Niet iedereen durft zich uit te spreken over zijn of haar mening. Dus er is veel angst en dat is voor ons als ondernemingsraad toch een grote zorg. Het rommelt al langer bij Caparis. De laatste periode is het een komen en gaan van bestuurders. Zo die in 2012 blikken dat directeur Wilco de Vreese maar zijn eigen onderneming geld verzinnen om Caparis. Man, die kregen de werknemers van Caparis te jaren dat 2 directieleden in maart dien kregen ha. Het gaat om vermeende onregelmatigheden, maar er wordt net uitlijn wat die binnen. De ondernemersrie lukt al jeder onder bellen. We hebben gepoogd om in gesprek te gaan met de aandeelhouders zodat wij onze zorg konden uitspreken. Maar aandeelhouders doelt Calavates op de 8 Friese gemeenten dat Caparis voor werkt. Maar die speel je de bal waarom. Ze vinden het een interne zaak. Unterjochte vindt Ljoute Rietslid van Alphen. Dan moet je je verantwoordelijkheid nemen. Dan kun je niet zeggen, ligt niet bij ons, dat moeten ze intern oplossen. Jij bent verantwoordelijk ook voor wat er intern gebeurt. De ondernemingsrier vindt dat er nou echt wat gebeuren moet. We hebben morgenmiddag om 4:30 bij een achterbaanraadpleging. We gaan eerst met het kader informeren en raadplegen. Dat is morgenmiddag om 4:30. Dan gaan we aankomende maandag door de organisatie heen, langs alle locaties. En dan gaan we de rest van de mensen informeren.